Ja, ze zijn net zo makkelijk als wat, joh. En de moeder zelf ook, en dan ben de jongen ook wel makkelijk. Een bijzondere geboorte. Oranje tiisdje op de Hertenkamp in Kolm. Daar waren liefst 5 Lietse geitjes binnen. Ik kwam hier en toen waren er 3. En s'avonds waren er 4. En die andere morgen kwam ik hier weer te voeren en toen waren er 5. Op zich, volgens mij, dan gebeurt het niet heel vaak. Maar hij was wel heel zwaar. Maar als er 5 kwam, dat hadden we niet verwacht. Met de mem en 2 geitjes gaat het goed. De 3 oren jong wienen liek wel zoiets dat ze de oranje dagen net redden ha. Veel te klein, want deze 2 die er nou zijn, dat zijn de dichtste. De ene was misschien zo jong, kwam bijna in een champotje. Ja, dat heeft weinig overlevingskans natuurlijk. Dat een mem saffele geitjes op de wraad zet is uitzonderlijk. Een soort meesken kwamen oranje wieken dan ek te sjen bij de Hertenkamp. We zijn hier vlak achter het Hertenkamp. Dus, en we komen hier geregeld even bij de hertjes zien. En even in het speeltuintje bijtje. Dus dat is altijd leuk, ja. We winnen hier sneen volgens mij nog. En toen zeggen we de dikke buikjes al. En nou kwamen we krekken, toen zeggen we litte geitjes, hè? Was te zien, hè, de babytjes. Ja, heel veel. Vooral op een gegeven moment kwam het op, bij jullie op de site. Nou, toen was het hier helemaal zwart van de mensen. Ja, en iedereen maakt foto's natuurlijk hartstikke leuk, joh.